Steeds meer Zeeuws-Vlamingen wijken uit naar de eerste hulp in België. Het is dichterbij en je mag er ook veel sneller naartoe. Als je een spoedje hebt, buiten de dienst sturen, s'avonds, dan is knokken altijd snel beschikbaar. Je kan er altijd terecht. En verder in deze Zeeland nu. Onvrede groeit over snelle fietsen. En Zeeuwse voetbalclubs op naar nieuw seizoen. Goedenavond. Steeds meer Zeeuws-Vlamingen kiezen ervoor om niet in Zeeland, maar in België naar de spoedeisende hulp te gaan. In ziekenhuis AZ Zeno in Knokke zagen ze vorig jaar bijna 2 keer zoveel Zeeuwen op de spoedeisende hulp als een paar jaar geleden. In 2020 kwamen er 867 Zeeuwse patiënten per jaar naar Knokke. Vorig jaar waren dat er 1683. En daar zijn verschillende verklaringen voor. Dat heeft een deel te wijten aan het tekort aan huisartsen. Het tweede deel is natuurlijk de geografische ligging van Knokke. Het ligt zeer dicht tegen de Nederlandse grens, is eigenlijk zeer bereikbaar voor Zeeuws-Vlaamse patiënten, waardoor zij heel gemakkelijk de weg naar ons ziekenhuis vinden. Een huisartsentekort en het is dichtbij. Voor veel Zeeuws-Vlamingen genoeg redenen om naar Knokke te gaan. Ook is de toegangsdrempel bij de spoedeisende hulp in België lager. Wel, we zitten natuurlijk met 2 soorten gezondheidszorgsystemen, waar in het Belgisch systeem er een laagdrempeligheid is voor het raadplegen van de dienstpoedgevallen. Ja, want je kunt hier gewoon naartoe rijden en dan kun je geholpen worden. Ja, dat klopt. Je hoeft niet eerst via de huisarts. Nee, elke patiënt die zich aanbiedt op een dienstpoedgeval in België, die wordt nagekeken, wordt getrieerd op ernst en zal een eventuele behandeling of vervolgafspraken dienen te krijgen. Dat blijkt ook als je het op straat vraagt in Oostburg. Als je een spoedje hebt, buiten de dienst sturen, s'avonds, dan is knokken altijd snel beschikbaar. Je kan er altijd terecht. En hier moet je maar afwachten hoe lang het duurt. Omdat daar met de mensen veel meer rekening gehouden wordt. En er wordt meer geluisterd, ook naar de klachten. En die gaan er verder in. Als je een rare klacht hebt of wat dan ook, dan gaan ze er dieper in. De verwachting is dat het aantal Zeeuwse patiënten hier in Knokke alleen maar toe gaat nemen als de hap in Oostburg op 1 oktober sluit. Eind juni werd bekend dat de huisartsenpost in Oostburg definitief gaat sluiten door het huisartsentekort in de regio. Terneuzen is daarna nog de enige spoedpost in Zeeuws-Vlaanderen. En dan is Knokke voor veel West-Zeeuws-Vlamingen meer in de buurt. Van Bresjes of Oostburg is Knokke dichterbij zelf. Dus dan zou ik sowieso naar Knokke gaan. Dan zou ik niet naar Terneuzen gaan. Nee. Nou, dan zou ik naar Knokke gaan, denk ik. Dat is 25 minuten, 30 minuten rijden. Dus dat is het dichtstbijzijnde. Ja. Het ziekenhuis in Knokke geeft aan de extra druk van patiënten uit West-Zeeuws-Vlaanderen aan te kunnen. En hoopt in de toekomst op meer samenwerking met ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Het verschil in gezondheidszorgsystemen maakt natuurlijk een structurele samenwerking niet gemakkelijk. We zien wel dat bijvoorbeeld de ambulances van Zorgzaam regelmatig hier patiënten komen afleveren om dan hier zorgen te kunnen krijgen. Maar recent zien we wel dat er toenadering is vanuit het ziekenhuis naar ons om gesprekken te starten om te kijken waar we eventueel elkaar kunnen vinden. Voor nu is de keuze tussen Terneuzen of Knokke bij de meeste mensen in Oostburg duidelijk. Ja, dan naar Knokke. Dan naar Knokke sowieso. Knokke. Naar Knokke, ja. De 3 mannen die in Middelburg zijn aangehouden na een steekpartij in Sirooskerke op Walcheren zitten nog steeds vast, meldt de politie. Het incident gebeurde gistermiddag op de Vroonstraat in Sirooskerke. Het zou gaan om een ruzie tussen een groepje Roemeense mannen. 3 mannen gingen er daarna vandoor en zijn dan dus in Middelburg aangehouden. En 2 van hen hadden snijwonden. Het aantal meldingen van blauwtong in Zeeland is opgelopen naar 7. De nieuwe meldingen komen uit de gemeente Vlissingen, Rijmerswaal, Terneuzen en de gemeente Hulst. In de meeste gevallen gaat het om vermoedens van blauwtong, een ziekte waar onder meer schapen en geiten ernstig ziek van kunnen worden en ook aan kunnen overlijden. Officieel is de ziekte alleen nog maar vastgesteld in Scherpenisse op Tholen, na bloedonderzoek. De geweldige prestaties op de Olympische Spelen van de Nederlandse roeiers stralen ook af op de roeiverenigingen in onze provincie. De sport staat in de belangstelling en dat is te merken.
Mensen willen kennis maken met de sport. En de verenigingen kunnen wel wat nieuwe leden gebruiken. Zoals bij roeivereniging Scaldis in Goes. Daar genieten ze van de prestaties van de Nederlandse roeiers op de Olympische Spelen. En pikken er dus zelf ook nog een graantje van mee. Het is geweldig. Het is fantastisch om te zien. En wat we inderdaad ook merken is dat mensen er enthousiast van worden. Dus de laatste weken krijgen we aanmeldingen van we zouden willen komen kijken, proberen hoe het is. En ja, voor ons is geweldig. En ook bij roeivereniging Honten in Middelburg zijn nieuwe leden welkom. En dat geldt ook voor de enige roeivereniging in Zeeuws-Vlaanderen. Met als thuisbasis de oever van de Oteense Kreek in Terneuzen. Ja, gisteravond was het weer raak. In Kattendijke is een man van 23 van een fatbike afgevallen. En zwaar gewond met een traumahelikopter naar het ziekenhuis afgevoerd. En zo laait natuurlijk de discussie in de provincie weer op. Wat moet er nou gebeuren met die razendsnelle fatbikes? Om te beginnen bij ondernemers in Middelburg die alleen al bij het woord fatbike hun frustratie uiten. Nekhard overend. Die dingen die gaan zo hard en ze zoeven tussen het publiek door. Het is gewoon niet normaal. Voor ondernemers in het centrum van Middelburg lijkt de maat vol. In de Lange Delft, een winkelstraat waar het vaak druk is, mag je überhaupt niet fietsen. Toch sjezen er genoeg jongeren voorbij. En vandaar dat ik me eigenlijk ook best wel zorgen maak. Want dat is gewoon wachten op een ongeluk. Verschillende ondernemers hebben al aan de bel getrokken en hebben melding gemaakt bij bijvoorbeeld de handhaving. Maar ja, ze hebben ook niet genoeg mankracht om dat een hele dag te doen. Maar er moeten gewoon maatregelen komen. Het is niet alleen hier in Middelburg, het is ook in Vlissingen. Het is overal kom je het probleem tegen. En waar in de Lange Delft een ongeluk nog is uitgebleven, is het een eindje verderop al wel raak. Levensgevaarlijk. 4 van mijn medewerkers aangereden, bladje hup, op de grond. En gewoon doorrijden en eigenlijk maar een beetje schaamtelijk lachen. Een beetje, ja, zie ze maar te pakken te krijgen. Je moet eens met 40 km per uur op die kei terechtkomen. Nou, dan heb je toch wel hersenletsel, denk ik, hoor. Ja, de handhavers van de gemeente Middelburg zeggen in een reactie het probleem te erkennen en er alles aan te doen de overlast tot een minimum te beperken. Over minder dan 2 weken gaat het nieuwe voetbalseizoen van start voor de 3 hoogst spelende Zeeuwse clubs. Hoek, Goes en Kloetingen, die alle 3 in de 3e divisie uitkomen. Goes en Kloetingen oefenden afgelopen weekend als Beverlandse clubs traditiegetrouw tegen elkaar in aanloop naar die competitiestart. Kloetingen won, maar het was sowieso een mooi meetmoment om te kijken of de beide clubs er klaar voor zijn. Vertrouwde gezichten op het terras bij Kloetingen voor de oefenderby tegen Goes. Maar Valentijn van Keulen en spitsen Ruben de Jager en Karl Doesburg kunnen de sportmaaltijd overslaan. Zij ontbreken door blessures. Kopzorgen voor de nieuwe trainer zou je zeggen. Maar Rogier Veenstra ziet dat een van de nieuwelingen bij Kloetingen, Gianni Tibos, een hoofdrol opeist. Ik merkte dat ik toch wel toe was aan een uitdaging. Ik had met Rogier gesproken, met de mensen hier en ik had zoiets van ja, ik ga het gewoon doen. We hebben natuurlijk een paar jonge jongens doorgeschoven. En nou kan ik nu alvast iedereen uit hun dromen helpen dat we niet met 11 eigen jongens gaan spelen. Want het niveau vraagt ook wat. Maar we kunnen met meer eigen jongens spelen dan de afgelopen jaren denk ik is gebeurd. Dus ja, daar doe ik heel erg mijn best voor. Veel concurrentie. Dat is alleen maar goed. Dus nee, heel leuk. De eerste 4 weken bevallen prima. We hebben met Gianni Tibos iemand van Kruisland. Maar dat is wel een jongen met een aardige cv natuurlijk. We hebben goed voetbal. Alleen, ja, het moet nog wel blijken. Kopzorgen zijn er wel voor trainer Dennis de Nooijen van Goes. Hij ziet hoe zijn ploeg met 4-0 van de mat wordt geveegd door de Beverlandse buurman. Een voorproefje van Goes dat na het kampioenschap vorig seizoen gepromoveerd is naar de 3e divisie. Zeker de eerste helft zijn we echt compleet weggespeeld. Als jij in de voorbereiding met 4-0 verliest van iemand die bij ons in de competitie zit, dan hebben we zeker iets om over na te denken en iets om aan te werken. Ja, ze zijn wat beter dan vorig jaar en ja, daar moeten we snel aan wennen. Dat heb ik al eens vaak gezegd, aan de hardheid, snelheid, het snelheid van handelen. Wat is de doelstelling? Heb je daar al over nagedacht? Durf je die al zo hard op uit te spreken? Als we het net zo goed doen als Kloetingen vorig jaar, zo makkelijk inblijven, met gewoon heel aantrekkelijk voetbal, dan ben ik al meer dan tevreden. Het is altijd mooi om zo hoog mogelijk te spelen, denk ik. Ik denk dat we wel de spelers voor hebben om mee te doen op dit niveau en ook gewoon goed mee te doen. Ik maak me ook geen illusies. Hè. Ik bedoel, de 3e divisie is gewoon een prima divisie. Er eerst in blijven en dan gaan we wel verder zien. Kloetingen zat vorig seizoen in hetzelfde schuitje als Goes en handhaafde zich uiteindelijk als promovendus. Het tweede seizoen is altijd lastiger, denkt Veenstra, maar de nieuwe trainer is ambitieus. Het zou mooi zijn dat we in een
op het oog sterkere competitie dan vorig jaar misschien toch weer een stapje kunnen maken. Ja, en het laatste is op het veld. Ik heb wel een bepaalde manier van voetballen. Dat heb ik de afgelopen jaren bij de jeugdopleiding van Excelsior gedaan. Ja, dat is ook wel een van de verhalen die ik verteld heb. En ja, daar zijn ze wel heel benieuwd naar. Dus ik hoop dat dat er ook een beetje uitkomt. Leuk extraatje is dat er 3 Zeeuwse clubs in de derde divisie zitten, hè? Ja, dat is fantastisch. Ja, daar kijken wij enorm naar uit. En dat verdient een provincie zonder profclub, verdient dat ook wel. De dag begon bewolkt, maar die wolken losten in de loop van de middag op. En het werd steeds zonniger met een gemiddelde van 25 graden. Morgen is het net omgekeerd. Het begint dan zonnig, maar het wordt bewolkter in de loop van de dag. En dat zien we een beetje in de rest van de week terug, dat het iets wisselvalliger wordt. Maar temperaturen blijven wel boven de 20 graden. En meer nieuws en informatie over het weer in Zeeland op onze site, op de app, ook op onze socials. En lees daar bijvoorbeeld later vanavond het verhaal van verslaggever Mark Rijk over bedelaars in de Zeeuwse hoofdstad. Maar zijn het wel echte bedelaars? Dat dus later. En tot zover deze Zeeland nu aan het begin van weer een nieuwe week. Nog een hele fijne avond en tot morgen.